Alors c'est là où on fait vieillir le pinot noir en fût de chêne. Ouais. Hein, donc c'est des barriques que j'achète qui ont déjà reçu un vin dedans, pas de la barrique neuve. Parce que moi je veux qu'on goûte du vin et pas du bois, pas de la planche comme on appelle nous. Donc là oui, je l'ai descendu au mois de juin, donc la récolte 2019. Je l'ai descendu au mois de juin 2020. On est parti pour un an d'élevage, donc ce sera juin 2021. Et après je vais le remonter, le mettre en bouteille, il sera seulement en vente qu'en 2022. Voilà, c'est pour ça qu'on a toujours un décalage de 2 ans et demi, voire 3 ans. Wat we hier zien zijn Saint-Nectaires fermiers, die zijn gemaakt door de boer zelf op de boerderij. Er zijn ook Saint-Nectaires laitiers, die zijn niet gemaakt door de boer zelf, maar dat is eigenlijk een soort kaafcoöperatief. Deze kaasjes zullen klaar zijn 13 september. En we gaan nu naar boven waar we de fermier en de laitier samen zullen proeven. We moeten hier die 2 kaasjes blind proeven. Ik heb het niet geproefd, maar als je kijkt naar de textuur, dan zie je hier meer gaatjes. Dat zijn gaatjes door te persen. Die zie je hier helemaal niet. Dus dat zou ons al misschien een idee kunnen geven van welk kaasje. We zijn aangekomen bij de eerste wijnboer. Dit is een bijzondere plek. Kijk eens wat hier allemaal ligt. Het is duidelijk een wijnboer. Het ziet er zo precies een beetje een rommeltje uit. Gek. Distingue. Donc il y a la partie ici qui vendange, vinifie, commercialise. Donc ça c'est la partie qui est là au-dessus. Après il y a 2 autres structures. Donc il y a moi en titre individuel qui exploite. Et il y a une autre exploitation qui exploite aussi des vignes qui produisent du raisin. Moi j'achète le raisin sur pied, je le vendange, je le vinifie. Comme ça, par contre la partie vendange, j'ai bien la main mise partout dessus. Et c'est ce qui s'est passé au moment de l'incendie, ce que j'expliquais tout à l'heure. Moi il y avait des grosses difficultés financières qui sont arrivées derrière, parce que j'étais au tout début, il fallait tout réinvestir. Il fallait que moi je m'agrandisse, je n'avais pas les possibilités de m'agrandir en termes d'investissement agricole, entre autres. Et donc le fait de travailler avec une autre exploitation, ça permet de répartir les charges agricoles. Eux étaient 100% coopératives et ils en sortent aussi du coup progressivement, ce qui était leur volonté pour des raisons sauvegarde AOP entre autres. Hier achter mij woont de boerin waar we logeren. Het is een koeienboerin. Haar dochter heeft ook een bedrijf, een varkensbedrijf, op een kwartiertje hier vandaan. En van die varkens wordt worst gemaakt. Dus de boerin heeft ons er eentje laten proeven. Deze worst is gemaakt in de winter. Wat heel speciaal is dat die worst wordt bewaard eigenlijk in as. Dus in de winter, nadat ze die gemaakt hebben, wordt er een bak gemaakt, as erin. En die worsten worden onder die as bewaard. Dat maakt dat de worst een typisch rokerig smaakje heeft, maar ook niet uitdroogt. Die worst is 6 maanden na datum nog steeds heel vettig. Lekker! Côte d'Auvergne, Côte du Forêt, mooi, onbekend. We hebben veel bijgeleerd, jullie ook. Hopelijk via de video's. Onbekend, ook een beetje klein. Hier zijn helemaal niet zoveel wijnboeren. Hier is ook helemaal niet zoveel wijnoppervlakte. En hoe komt dat dan? Vragen we aan de wijnboeren met wie we praten. En één man gaf een economisch relevante uitleg. Die zei dat na de moeilijke jaren van de oorlog, de Tweede Wereldoorlog, daarna een depressie, dat dan daarna veel wijnboeren niet teruggestart zijn met hun wijnbusiness, maar zijn gaan werken in de hypergrote Michelin-bandenfabriek die hier bij Clermont FD ligt. Dus zo'n economische invloed is ook belangrijk als je kijkt naar het hele wijnwezen. Hè? Wat is de arbeidsgelegenheid en waar kan een boer van leven of niet? Nu, na de mindere periode qua wijn hier, begint het een beetje terug op gang te komen. De wijnboer waar we het net over hadden is nieuw. Bijna autodidact, het is te zeggen, hij komt niet uit de geschiedenis van vader op zoon wijnoverlevering. En de boer van gisteren was ook zelf gestart en de boer van gisteren voormiddag was ook zelf gestart. Dus we zien hier mensen die geïnteresseerd zijn in wijn naar hier komen en zelf beginnen. Geeft moed hier.
Het is een toffe appellatie. Onthouden.